Goeie, dit is het Oorlogsjournaal. Je hoort mij een reportage over de Lunatics. Zij maken een stuk over een keppel apen in een bistentuin. En we volgen regisseuse Laura van Dolron. Zij maakt het haarzelf net makkelijk, want het is voor haar elke jongen weer de vraag: mooi, waar ze dezelfde jongens nog een stuk mooitje maakt. En die weet dan helemaal nergens van. Ik ben hier op het festivalterrein van Oeral, Westerkijn op Midsloon. Dit jaar is het plak waar al die Oeralgangers elkaar treffen, waar de kaartjes ophelpen worden, waar muziek is, waar eten worden kan en waar discussies plaatsvinden. Van een typische oorlogssfeer, maar is die wezen. Ik zit hier met Ali de Jong uit Ljouwert. Daar komt hier al meer dan 20 hier. Ja, ik ben de tel een beetje kwijt. Dat wil zeggen, als ik het bijhouden hier, dan denk ik dat ik in de buurt van de 29 kom. Zo. Nooit niet gemist? Nee, ik denk dat ik nooit een gemist heb. Hey, wij praten aanstaan verder. We gaan eerst even naar de Lunatics. Ochtend aan. Open de deuren. Heel in het kort is het een drama over het verblijf van een stel chimpansees in de Burger Zoo in Arnhem. En de gebeurtenissen die ze daar hebben waargenomen, die hebben wij eigenlijk omgezet tot een stuk. Professor Frans de Waal heeft het boek erover geschreven, omdat er uitzonderlijke dingen gebeurden. En wij hebben dat samen met een Amerikaanse groep op het podium gezet. Er zijn van het onderzoek een aantal in leven, maar van deze voorstelling is er nog maar 1 in leven en dat is mama. Die is inmiddels 53, zo'n heel oud chimpanseetje in de dierentuin van Arnhem. Dat is wel heel bijzonder en voor ons allemaal wel, maar voor mij dan nog helemaal bijzonder. Omdat ik weet dat daar staat dan aan de andere kant van de gracht staat dan ineens het karakter wat ik speel. Zij is in deze voorstelling wel echt de moeder. En de moeder ook in die zin dat ze probeert de groep bij elkaar te houden. Zoals moeders dat dan proberen te doen. It is mine honor that I reconcile your friends and you. We hebben bijvoorbeeld om het begin wel echt 100% apen eerst gespeeld. Om te kijken hoe is dat om een chimp te zijn. En daarna zijn we dat een beetje gaan mengen tot, nou laat ik zeggen, 95% mens en 5% aap, wat af en toe tevoorschijn komt. Dingen zoals een moord, verraad, politieke samensweringen, maar ook empathie. En eigenlijk alle dingen die uit een klassiek koningsdrama te halen zijn, die zijn in het echt gebeurd. Dus er hoeft er niet veel aan gedramatiseerd te worden. Want hij is ook heftig, maar dan in inhoudelijke zin. En er zitten ook behoorlijk wat special effects in. Maar die zitten heel erg vast aan de inhoud. Ik vind dat persoonlijk wel heel fijn. Maar ik denk dat dit wel echt een stap is in Lunatics nieuwe stijl. Effecten met inhoud of inhoud waar effecten aan vastzitten. We waren heel bang toen we hier waren van er zitten op Oeral natuurlijk heel veel Lunatics-fans. En die zijn gewend, zeker van de laatste jaren, dat het heel veel effecten zijn. Maar de reacties zijn goed, dus volgens mij moeten we gewoon lekker die koers verder varen. Nou, de stadse krijgt al haast 29 hier. Dat is dus een van die mensen die dit nooit verveelt. Nee, het verveelt mij sowieso net. Dit is mijn favoriete eiland. Daar kom ik al heel lang, heel graag. En dat in combinatie met theater op de meest fantastische locaties. En nou, gezelligheid van vrienden en familie die met mij binnen. Dus alle jaren weer wat mij betreft. Als de just wat er nou is in vergelijking met de eerste jaren,
is het nou professioneler en safvolle voorstellingen dat, nou ja, goed, ondanks het feit dat we op een gemiddelde zitten van misschien wel 2 voorstellingen per dag, ja, kist het nooit al je behappen. En dat vind ik dan wel eens spietig. Maar Doos, zus dat als iets positiefs, dat professioneler. Dan ben ik heel soort mensen die vinden dat eigenlijk, ja, wat jammer eigenlijk, dat het amateuristisch is, dat het een beetje oorlog. Nou ja, goed, de 10 hebben 10, dat is cliché om te zeggen, maar dat hele kleinschalige van het begin, ja, dat weer heel erg leuk, maar in feite ontwikkelt mij een festival, althans dat is wel een gevoel wat ik heb. Ik vreeg je dit eventjes omdat je al zo lang komst, hè? Maar als je dit festival nou vergelijkt met andere festivals, is dan heel positief of wat minder positief? Nou ja, ik ben nu dit festival heel positief. Ik heb een aantal hele aardige dingen zien. Maar ja, ze pikt eigenlijk elke keer wel weer een highlight eruit. En nou ja, goed, het voordeel van het feit dat vind ik tenminste via internet die een bestelling in dwangkist. Betekent dat van tevoren nou ja, een scala aan voorstellingen heeft, terwijl in andere situaties moest het in een rij, wie het minder zeker als daadwerkelijk voorstellingen schenken. Dus dan bestier mijn oorlogperiode ik wel uit alleen een bezoek aan het Groene Strand en de kroegen en het straattheater. Voor de kaartverkeer hoef ik hier net meer te wezen. Nee. Maar vind je dat een positieve ontwikkeling? Dat is nou ik via internet. Ja, dat vind ik een positieve ontwikkeling. Dat jouwt mij een bepaalde, nou ja goed, het klinkt wat pathetisch, maar rust. Dat is van tevoren wist, dat is gegarandeerd best van een aantal voorstellingen. Want het feit dat ik naar voorstellingen ga, bepaalt wel mijn oerrol. Nou, een hele gezellige jong en dagen. Ja, en bedankt voor dit gesprek. Okay. Regisseuse Laura van Dolron die gaat elke dag een dapper experiment om met een lieke dappere acteur. Want Laura die weet van tevoren net hokker speelden ze op de vlier krijgt. En die acteur die weet helemaal net wat die spielie zil. Een soort van de vloer op dus. En dan elke dag op een oorplak. Heb je aan dit moment gedacht vandaag? En is het enger dan je dacht? Valt het mee? Ja. Het had nog het meest van een theatrale blind date. Beide partijen weten net recht hoe te doen voor in de zil. En als ik achter dat ding zou staan, dan zou ik mezelf vervloeken. En dan zou ik me afvragen, hoeveel jutters bitter had ik gedronken toen ik hier ja op had gezegd. De acteur van deze joen is Rogier Schippers. Hij speelt bij het Volksoperahuis, maar hij staat nu op Oerol met afslag Eindhoven in de voorstelling De Helaasheid der Dingen. Waarom het er ja zijn in dit experiment? Ja, het is het ultieme toneelspelen op een moment. Je weet niks, je gaat er staan. Het is ook de doodsangst. Want je weet niks en het kan allemaal fout gaan. Laura! Als jij denkt dat ik het niet eng vind om hier te staan, hè? Dan ben je gek. Dan ben je hartstikke gek. Natuurlijk vind ik het eng. Natuurlijk vind ik het eng. Super eng. Super eng. Maar ja, het is wel de pure vorm van theater maken. Ja, het is heel naakt. En dat is correct wat Laura wil. Acteurs de kans aan haar een helendal oor te jaan op het moment. Maar waarom wil zij net in het voorweten wat haar opponent is? Die acteur weet niet wat er gaat gebeuren, dus ik vind het dan wel zo eerlijk dat er voor mij ook een onbekend element in de voorstelling zit. Want anders, ik wil wel dat het een uitwisseling is, dat we ons allebei overgeven aan het onbekende, zeg maar. Dus, en ik ben misschien een beetje masochistisch, licht, dat kan het ook zijn. Ik vind het zo zwaar dit ook hier. Echt, ja man, het is echt niet makkelijk voor mij hoor. Nee? Zie maar even. Ja, maar dan niet erotisch, maar meer vaderlijk. Ik vind als je mensen vrij laat improviseren, dan krijg je vaak een beetje amorfe, de lama's-achtige toestanden. Dus ik heb juist vrij strak parcours lopen ze af, maar ik hoop dat binnen dat strakke parcours, dat juist omdat ze een soort van beperkt worden door mij, dat ze binnen die beperking zich veilig voelen en dat ze zichzelf laten zien. En dan vraag je zo aan mij, wie ben ik nu? En dan zeg ik wie je bent. En dan raak je daar enorm door geïnspireerd. En dan doe je een explosie van vrijheid. Waarbij je de kerk en het publiek heel laat. En jezelf ook. Vraag maar, wie ben ik nu? Wie ben ik nu? Sartre. Yes! Yes! Sartre! Ja! Ja! Ja!
einde is heel spannend. Omdat ik dan dus zelf overgeleverd ben aan hun grillen. Ik vond het heel verrassend, heel leuk en spannend en mooi en ontroerend. Ja, geweldig. Ik had na 10 minuten de cirkel wel door. Ik vond het heel knap bedacht en gedaan. Dit wiedelwer. Morgen dan hebben we één veske in één huisje voor één vrouw en een boskuier in een bos dat er net meer is. Want morgen.